The regulations of the UN Convention on Refugees and European policy with regard to asylum seekers can be found in the Dutch Aliens Act. Partners in the migration chain collaborate closely on the implementation of this act. The police, the Royal Netherlands Marechaussee, the Immigration and Naturalization Service, the Central Agency for the Reception of Asylum Seekers, the Repatriation and Departure Service. In the Netherlands, asylum seekers arrive in the arrival center Ter Apel. In het aanmeldcentrum werken alle ketenpartners onder één dak. Hier vindt voor de asielzoeker de eerste identificatie en registratie plaats. Op basis van de identificatie en registratie kunnen we als ketenpartners beoordelen welke procedure de asielzoeker moet doorlopen. Doordat wij met elkaar onder één dak zitten, kunnen we ook snel schakelen. We kunnen snel informatie uitwisselen om op die manier ervoor te zorgen dat onze asielzoeker zo goed mogelijk bediend wordt tijdens de procedure. Alle medewerkers die hier werkzaam zijn betrokken en bevlogen. Allemaal willen we hetzelfde, een humaan beleid. Zorgen dat de asielzoeker zo snel mogelijk duidelijkheid heeft vanuit een keten en vanuit een ketengedachte. How does the registration procedure in Ter Apel work? The first step is registration with the police, which also involves taking fingerprints. Next, the asylum seeker register at the Royal Netherlands Marechaussee, who will verify the identification and check of documents and entry and exit stamps, before as well during the asylum procedure. The conclusion drawn from these investigations will be communicated to the IND. The IND will then conduct an investigation to ascertain whether the claims made by the asylum seeker are correct, and if this person is entitled to stay in the Netherlands. Een asielzoeker mag hier in Nederland blijven als hij een gegronde vrees voor vervolging heeft of een onmenselijke behandeling vreest. En dan komt hij in aanmerking voor een verblijfsvergunning. Nou, het allerbelangrijkste is het verhaal wat de asielzoeker zelf aan ons vertelt. Verder hebben wij veel kennis over de landen van herkomst. Dan krijgen wij ook informatie aangereikt van andere specialistische diensten, waaronder de Koninklijke Marechaussee. En wij hebben ook een landendesk met landendeskundigen. En die informatie combineren wij en kijken wij of het klopt wat de asielzoeker zegt en of hij dus in aanmerking komt voor een verblijfsvergunning. Zo'n beslissing heeft veel impact op iemands leven. Wij kijken naar de persoonlijke situatie van iemand en nemen dan een zorgvuldig besluit. The Central Agency for the Reception of Asylum Seekers is responsible for the provision of shelter, guidance and support during the asylum process. De opvanglocatie in Ter Apel biedt plek voor 2000 mensen, asielzoekers. De mensen die hier verblijven, die zijn hier gekomen om een asielvraag in te dienen. Gedurende hun verblijf op de locatie bieden wij opvang en begeleiding aan onze bewoners. Op de locatie bieden wij verschillende activiteiten aan. De bewoners kunnen zich aanmelden voor onder andere taallessen. De kinderen kunnen hier naar school. Daarnaast hebben we ook een jobcenter. Dus de mensen kunnen meehelpen hier met de diverse klusjes hier op het terrein. En gedurende de begeleiding en de opvang zorgen we ook dat ze op de juiste manier begeleid worden in hun procedure. Subsequently, the actual asylum procedure is started and is determined whether or not an asylum seeker is allowed to stay. If it has been decided that an asylum seeker can stay, the asylum seeker will preferably move to a reception location in the region where he is housed, and an integration process with personal guidance will start. If an asylum seeker has to leave our country, the guidance is focused on a future in the country of origin. Bij DTNV ondersteunen wij mensen bij hun vertrek uit Nederland en we willen liefst dat mensen uit zichzelf vertrekken. Wij vragen mensen wat ze nodig hebben om te vertrekken. Soms is dat een paspoort of een vliegticket en in sommige gevallen hebben ze scholing nodig. De meeste mensen die moeten vertrekken verblijven bij het COA. In sommige gevallen denken wij dat mensen de illegaliteit ingaan en die indruk krijgen wij als mensen die op gesprekken komen of als mensen een valse identiteit opgeven. En in dat geval kan er besloten worden om mensen in vreemdelingbewaring te zetten. Kort voor vertrek doen wij zorgvuldigheid nog enkele checks. Hebben mensen medicatie nodig? Is dat goed geregeld? Zijn de papieren allemaal aanwezig? Er staan er geen procedures meer open? En vervolgens gaan de mensen naar Schiphol. En de meeste mensen stappen, net zoals u en ik, allemaal netjes in. The integrated approach stands for good cooperation between the police, Marechaussee, IND, COA and R and DS. This ensures that people know where they stand as soon as possible and be able to prepare for the next step in their lives. At Ter Apel we work together with all migration partners under one roof. And by doing that we ensure an effective process. Also with other partners like municipalities, like schools and NGOs. That cooperation also exists here in The Hague, where we also work together with our partners in one building
So that also ensures an effective process, a humane process, and a lot of cooperation. And we think it's very important to work together internationally, because only by working together we can learn from each other. We would like to share our experience from 25 years, but also would like to learn from the experiences from others. And only by doing that we can, I think, ensure a predictable, effective and humane asylum process to Europe and to the Netherlands.